Heel veel touw. Heel veel touw, heel veel draad, Ja. heel veel plastic. Op 20 locaties in Zeeland zouden vandaag opgeruimd worden tijdens de actie Schone Schelde. Honderden vrijwilligers die langs de oevers en langs de stranden van de Schelde zwerfafval zouden opruimen, wat dan aangespoeld is. Maar je raadt het al, het coronavirus is er en dat betekent het evenement gaat niet door. En dat het evenement niet doorgaat is begrijpelijk, maar wel enorm zonde voor de natuur. Want op zo'n dag wordt er gemiddeld per locatie 20 kilo afval opgeruimd. Reken maar uit, dat is dus 400 kilo per dag. Gelukkig zijn er op eigen houtje wel wat mensen gaan opruimen vandaag. Elke dag een beetje. Als je het dan toch niet met iedereen kunt doen, dan doen we het maar elke dag een beetje. Ja, want we mogen het niet doen, dus jullie hebben zoiets van, nou dan gaan we zelf maar even. Ja, dan gaan we zelf gewoon. Al doe je dan maar een uurtje per dag. Het moet wel gewoon binnen een week of 14 dagen gebeurd zijn. Anders komen die vogels dadelijk en dan kun je niet meer. Hè? Dus het moet. Ja. Wat heb je al gevonden? Nou, een hoop plastic, een hoop draad, netten, een emmertje, een zandemmertje. Daar waar we begonnen ligt een grasbuis. Heel veel vistouw. Ja. Ja, hier word ik dus echt ook heel triest van. Ja, heel veel blauwe, kijk. Ja. Dit Ja. is ja. Ja, voelt goed om op te ruimen, toch? Ja, Ja. precies, exact. Ja. Dit is voor mij zo belangrijk dat de vogels, het broedgebied hier plasticvrij is. Ik woon hier sinds februari. En ik heb hier zeg maar een wandeling gemaakt en ik zag daar verderop, hier valt het wel mee, maar enorm veel plastic liggen. Toen had ik al zoiets van, goh, ik ga een keer hier zeg maar plastic ruimen. Totdat ik een aanplakbiljet zag. Ik denk, hé, Zuidgors, we gaan met z'n allen. We gaan met natuurmonumenten. Ik denk, geweldig, dus heb ik me in laten schrijven. En gisteren hoorde ik dus, het gaat niet door. Ja. Dus ik dacht, nee, ik ga wel. Hoeveel zin heeft het? Want dan hou je dit stukje schoon en dan ergens anders is het er ook weer plastic. Maar ik ben ook maar alleen. Dus ik kan niet meer doen dan mijn best. Ik probeer wel, heb ik ook afgesproken met natuurmonumenten, als het nou niet gebroed wordt, kan ik net zo goed hier een uurtje even het grof vuil weghalen, zeg maar. Dan probeer het een beetje bij te houden. Dit evenement wat we hadden bedacht op deze tijd, dat is een evenement dat kan je niet uitstellen. Daar kan je niet van zeggen, nou dat doen we over een maand, want dan zitten de vogels hier. Ja, dan is het broeden begonnen. Dan is het broeden begonnen, dan zijn ze hier een plek aan het zoeken. En als je dat gaat verstoren, dan komen ze niet meer. Dan zijn ze de weg kwijt. Dus dit evenement kan je in principe niet uitstellen. Nee, maar dat gebeurt nu wel. Dat gebeurt nu wel. Wat vind je daar nou Helaas. van? Ja, ik ben daar persoonlijk niet zo blij mee. Ja, natuur en afval gaat niet zo heel goed samen, dat kan ik wel uitleggen. Ja, Maar, want ze zeggen bijvoorbeeld van nou, we moeten minder plastic zakjes en zo bij de supermarkt meenemen. Ja. En als je dat dan al doet, dan moet je er tegenwoordig voor betalen. Ja. Is het dan ook echt zo het ergste beeld wat ik al in mijn hoofd kan schetsen? Een vogel wat in een plastic zak zit te broeden? nee, Dat gebeurt niet. nee. Tenminste, het zou kunnen, maar ik heb het nog niet gezien. Oké. En dat is ook iets, als hij in een plastic zak zit te broeden, Ja? is dat niet erg, want daar kan die uit. Ja. Echt het ergste is, wat ik straks zei, de draden om de poten, om de nek. Ik heb ooit een duif moeten redden. Je hebt van die sixpacks, had je, Ja. met van die ringen. Ja. En al die ringen die waren om zijn kop heen Och. gedraaid. Gelukkig hebben we de duif kunnen pakken en hebben we dat plastic af kunnen knippen. Het is maar gewoon voor ons een kwestie van knippen, maar voor die beestjes. Ja, maar dan denk ik, ja, als je een sixpack hebt, gooi dat gewoon in je plastic zakje en gooi het bij je afval. Dit is echt killing, letterlijk, Ja, absoluut. voor de vogel. Ja. Daar wordt hij niet blij van. Dit is en touw en visgaren. Dat zijn de draadjes, hè? Dit is dus het visgaren. Ja. Kijk, dan kan je ook zien dat het is aangespoeld. En dit zijn de draadjes. Nou, trek hem Oeh, maar kapot. sterk. Ja, Nou, trek ik ook niet heel hard, want volgens mij is het ook niet heel lekker voor de vingers. Maar nou ja, probeer het maar.
Ja, dat... Het gaat heel erg. Dit krijg je als vogeltje niet voor elkaar. Nee. En zeker niet als het 3 keer om je pootje of om je bek is En gedraaid. we hebben het dan over wat voor vogels? De grutto of een schoolekster? Of, Ja, bijvoorbeeld. Ja, de kluts. Kluut. Ja, ik wil me... Ja. Dit is afval waar ik echt een beetje verdrietig van word. Ja. Omdat dit bakjes zijn die je gebruikt voor sandwiches, friet of whatever. En een stuk van een plastic bekertje. En dat gebruik je om iets te eten. Ja. En dan denk je, nou, ik ben klaar. En dan let je niet op wat hiermee gebeurt. En tuurlijk, het kan zijn dat je als je op een boot zit dat het net wegwaait. Maar dit voelt niet echt goed. Dit is een beetje onnadeugdzaam. Ja. En wat gebeurt hier nou mee? Hier breekt kleine stukjes van af. Ja. Nou ja, dit ligt op de grond en vogels die zijn aan het pikken. En die kunnen hier doorheen pikken. En dat komt in hun maag terecht. En als dat zo'n sliertje is, dan overleeft hij het niet echt. Dus dat is, ja, hier word ik wel een beetje triestig van, eerlijk gezegd. Maar jij bent toch gewoon vrijwillig boswachter? Ja. Toch niet iemand voor het milieu die alles gaat opruimen? Je bent toch niet onze vuilnisman? Ja, Toch? ook. Ja, blijkbaar wel. Ja, nee, voor natuurgebieden zeker. Ja. Jawel, dat hoort er wel bij. Veredeld vuilnisman. Vandaag wel. Ja. Ja. En trouwens, Olaf, jij hebt ook wat gevonden, zag ik. Ja. Heel goed, schone wereld begint bij jezelf, hè?